Is het nog een goede morgen, Carlo? Ja, het is wel een goede morgen, maar we zijn het wel als team eens dat het de mooiste week van het jaar is. Maar je hoeft ook geen 2 weken te duren. Nee, want dan kunnen we jou niet meer verstaan. Nee, het is op een gegeven moment, hè. Maar dit is het allemaal waard, want het is natuurlijk een fantastische week zo. Ja, de laatste dag inmiddels. Ik vind het toch een beetje verdrietig. Ik ook. Het is voor hun de laatste ochtend en er is heel weinig staat er nog op het spel. Ik denk dat het al is uitgemaakt al, maar het is voor hun nu nog een leuke proef en dan op naar de finish toe in Brescia. Weet je al een beetje hoe jullie het gedaan hebben? Nou, wisselend. Ja? Eén keer een dag heel goed en een paar dagen veel minder goed. Dat was voor jullie ook niet de hoofdreden, toch? Nee, helemaal niet. Nee. Dat was echt meer verrassend dat we werden opgeroepen dan dat het verwacht was. Helemaal, ja. Wat is het dan dat je zo vaak mee gaat doen aan de Winter Trial? Het is de 15e keer. Wauw. Dus 2 keer met deze auto helaas niet gehaald. Ook hier over de kop gegaan. Nou, we hebben alles al meegemaakt. Voor mij is het vooral dat ik iets heel anders doe dan wat ik normaal doe. En dat is soms ook een beetje stress, maar dit is lekkere stress. Zeg maar. Je hoofd is gewoon leeg na een week. Dat is eigenlijk waar het om gaat. Echt waar? Ja, volledig. Je kan weer helemaal opgeladen komen. Ik weet nog net hoe mijn vrouw heet. En voor de rest ga ik gewoon weer aan de slag. Lekker, juist zo meteen 2 navigatoren in de auto. Dat wordt een feest. Wij verwachten Sjors en Kimberly en die hebben ruim plaats achterin, dus we gaan een mooi dagje van maken. Ze hebben gisteravond al gedobbeld wie er naar wie ik zou luisteren. Ik zeg dat hangt van de situatie af. Kan ik jou inhuren dat je dat ook bij mijn Buick doet? Dan heb je nog veel meer ruimte om helemaal los te gaan. Een schetsje wil ik wel maken, maar helemaal inrichten is me dan echt wel te veel werk. Wauw. Ja, overzichtelijk hè? Ja. Ja, daar hou ik van. Het komt altijd voor onder omstandigheden waarbij het toch even chaos is. Ja. En nu heb je alles onder handbereik. De eerste prijs voor de beste kofferbak gaat naar jou. Dankjewel. En hoe is het verder met de prijzen? Over prijzen gesproken. Het blijft wel spannend. We staan nu 3e. Dat willen we op zijn minst vasthouden. Maar of dat gaat lukken? Ja, dat weten we niet. De laatste dag moet je nooit onderschatten. Uit ervaring weet ik dat er altijd nog wel een paar trucjes in zitten. Je denkt, relaxte dag, halve dag. Maar dat heb ik wel afgeleerd. Dus we blijven scherp. Jij doet al heel wat jaartjes mee met de Winter Trial. Eerst met mijn broer. En later met mijn zoon. Ja, dat is helemaal leuk, hè? Ja, dat is wel heel bijzonder. Ja. Hebben jullie van die momentjes onderweg dat je zo'n besef hebt van we zitten hier met z'n tweetjes? Ja, echt op elkaar aangewezen. Het is af en toe best ook wel even spannend. Maar als je zo lang meedoet met de Winter Trial al en je komt steeds terug, waarom is dat? Wat is dat Winter Trial gevoel voor jou? Ja, dat is een combinatie van het autorijden, de prachtige routes, maar zeker ook de gezelligheid. Dat maakt het juist zo bijzonder. Herman, iets anders dan de bedoeling, maar je bent als eerste bij de finish. Wat is er gebeurd? Wel, we hebben woensdag, late middag, begon het achter een differentieel te kraken en te piepen en te schuren. Dan denk je, ik moet nog naar de finish, want ik ben nog nooit uitgevallen. Je bent nog nooit uitgevallen. Je bent van de deelnemers die nu allemaal meedoen, ben je degene die het langste meedoet. Er is niemand die 23 stuk gedaan heeft. Wat maakt het zo bijzonder en toch ook dat je nu weer op het tandvlees toch weer onder die boog wil staan? Wat is dat? Wat is dat? Ja, het is de challenge van de hele week. Het rijden, de mensen om je heen, de organisatie. Het is gewoon een heerlijke week. Vincent, you made it. We made it. The right way up at the end. Yeah, eventually we figured it out now. It's shiny side up. The Winter Trial, what is it for you? Oh, it's just magnificent. It's the most fun you can have on 2 wheels. And How does it feel? It feels great and very satisfying. I loved the drive. I loved all the different conditions. And Frank, I was delighted to have Frank. We got on great and, okay, we have difference of opinion, of course. You wouldn't be putting up with him all the time. But we got on great, we really did. it's always a great rally. Great crews, great officials. Yeah. Right? Even the television crews are nice. Hoe
is het? Nog vol van de adrenaline. Het was fantastisch, Ja. maar wel zenuwslopend. We kunnen nu 12 jaar terugkijken. Ja. Het wordt er niet makkelijker op. Nee. Sowieso niet, maar het is zo leuk. 12 jaar als team samen meedoen aan de Winter Trial. Dat is echt heel bijzonder. Af en toe kan ik er wel de kop in slaan, maar... Nou, heb ik geen last En zij mij? Wat is de Winter Trial voor jullie als rally? Die heeft alles. Die heeft stress, die heeft gezelligheid, die heeft spanning, ontlading, schreeuwen, lachen. Nee, maar ik denk ook dat de organisatie doet er echt alles aan om het zo bijzonder mogelijk te maken. Op alle fronten. Maar ook de mensen met wie deze rally rijden. Het is zo ontzettend gezellig. We zijn er, want het was natuurlijk even afwachten of het wielaar het vol zou houden. De laatste bergpas naar beneden, toen begon het toch steeds meer geluid te maken. Begon ons toch wel een beetje zorgen te maken, maar gelukkig zijn we hier gekomen. Met de hakken over de sloot. Hakken over de sloot inderdaad. Zelfrijdend, dus het is echt afkloppen. Ja. En dan die eerste plek, die gaat het afmaken. Het is gelukt. Jij bent inmiddels behoorlijk ervaren met de wintertrial. Wat was deze editie? Ik vond Italië ook heel gaaf. De kleine smalle weggetjes, de sneeuw en ook de plekken waar geen sneeuw lag. Hele mooie het uitzicht, krappe wegen, smalle wegen. Goed puzzelen. Ja, ik vond het wel echt een geslaagde editie. Ik heb echt kippenvel. Wat een week, holy shit. Ja, ik ben zo blij dat het gelukt is. Wat gaaf, hè? Ja. Ik weet nog de allereerste keer dat ik jullie interviewde, zei je, we doen al zo lang mee, we zijn nog nooit eerste geworden en dit jaar is het gewoon zover. Ja, maar ik wist het dus ook echt pas zeker toen we hier naartoe reden en ze zeiden, oh, ga even aan de kant staan. Toen pas durfde ik te denken, oh, het is gelukt. Hoe voelt dit? Ja, geweldig. Echt. Ja. Het was zo'n leuke editie. De sfeer was goed en de regulairtjes waren echt fantastisch. Ik heb zo genoten. Het is zo'n mooi evenement. En dat je dan met je dochter zoiets moois mag meemaken. Echt, ik ben gewoon ontroerd. Het was zo mooi. Nou, ik heb ook kippenvel. Just move on up. Gefeliciteerd, Gert. Ja, dankjewel. Dit is wel een binnenkomer, hè? Ja, dat is een heel goed begin. Dus blij mee dat we zo af kunnen sluiten. Dat snap ik. Hoe was het? Het begint een beetje af te tasten hoe het allemaal werkt, omdat het nieuw is. Maar ik denk dat we dag 2 in die avondproef al hele goede zaken hebben gedaan. En een beetje voorsprong kunnen nemen. Dan is de druk er al af. En eigenlijk na die avondproef ook geen plek 1 niet meer afgestaan. Gisteren nog wel, de voorlaatste dag nog wel een beetje spannend gemaakt. Door 2 van die timepoints te missen. 10 minuten straf. Waardoor je eigenlijk weer heel close bij elkaar komt. En dan zijn we er gisteravond nog even een keer voor gaan zitten. S'avonds is toch het moeilijkste, maar dan kun je ook het verschil maken. Het is goed bevallen, het was een mooi evenement, goed georganiseerd. Trots dat we wintertrial winnaar zijn. Jurgen, voor Gert was het nieuw, voor jou niet. Ja, nee. Hoe was het om dan met zo'n chauffeur te rijden? Ja, heerlijk, heerlijk. Je merkt dat hij heel veel ervaring heeft. Hij had heel snel door hoe je regularity op de goede snelheid moet rijden. Dus heb ik hem echt voor gecomplimenteerd. Ja, de testjes en zo, dat is sowieso met die auto, met zo'n vermogen en koppel. Dat gaat gewoon onwijs gaaf. Dus ja, heerlijk om met Gert in die auto deze rally te rijden. Je doet het samen, hè. Eentje alleen kan het niet, dus je zit met z'n tweetjes in de auto. En als die klik er is, dan kun je ver komen, denk ik. Het is net of je een hele zware week hebt gehad. Het was een superleuke week. We hebben al enorm plezier gehad. De hele week al, iedereen heeft genoten. We hebben sneeuw gehad, we hebben regen gehad, we hebben zon gehad. Weet je wat ik ook zo leuk vind? Die verrassende winnaars van dit jaar. Ja, heerlijk toch? Ja. Ongelooflijk. Ja, ik bedoel, Gert Huizink, nog nooit meegedaan. Kies de beste navigator van Nederland. Blijkt ook wel, wint hem meteen. Ja, super. Maar ja, het ligt niet alleen aan de navigator natuurlijk. Je moet een beetje kunnen sturen natuurlijk. Gaaf. En het is nog maar 358 dagen hè, voor de volgende. Hey, daar gaan we. Winter Trial 2026 zit erop. Ik vind het jammer, maar we gaan er wel uit met een knal, hè? Ja, absoluut. Een enorme knal. En het is iedere keer weer lekker als je een week in die sneeuw hebt gezeten om hier gewoon nog eventjes zo'n echt feest te hebben. Voor al die mensen die denken, nou, dit is zo fantastisch, ik wil dit ook. Je kunt je al bijna inschrijven voor 2027. En dat wordt een heel speciaal jaar. Ja, want het wordt de 25e en die wordt nog knallender dan dat deze editie al was. Mag je dus gewoon niet missen. Ik ga jullie zeker missen. Ik geef je even een knuppel, Maria.
Waarom ga je mij missen? Omdat het zo gezellig is met jou de hele week Ik hier. denk, je gaat niet meer mee volgend jaar. Ja, natuurlijk, want komende jaar. En jou ga ik ook missen, hoor.